Il est réellement le Seigneur des Seigneurs. La Bible me dit, parce qu'il a été humilié jusqu'à la croix. Omdat hij Jusqu'à la mort de la croix. aan de dood van het kruis. Le Père lui a donné un nom. De Vader gaf hem een naam. Au-dessus de tous les noms. Boven alle namen. Et tout genou fléchit. En alle knieën buigen. Toutes les langues confessent. Alle tongen Il belijden. est Seigneur. Dat hij de Heere is. Donc il est pas Seigneur de ce monde. Hij is niet de Heere van deze wereld. Il est le roi. Hij is de koning. Mais pas le roi de ce monde. Maar niet de koning van deze Parce que wereld. tous les rois, depuis que Napoléon, Want alle koningen. de Louis XIV, Van alle koningen. Oyo Baleka Minel, Louis XIV. Marie Alle Franklin. grote. Marie le président Franklin. Minel. Alle grote. Mais leur nom est quand même armoiré. Comme un archive. Hun Maman namen qui zijn de alleen maar reconsulter. in archief. Bah comme on a bah tant sur papier sonné comme Jacques Konuna. Il faut pas changer. Il al die papieren waar faut pas changer pas papier pour éthique. Mais Jésus, notre roi, notre Seigneur, son nom est au-dessus de tous les noms. Zijn naam is boven alle namen. Il a eu ce nom parce qu'il a été humilié. Hij kreeg de naam omdat hij onderwerpen was. Sur la croix. Op het kruis. Il est parti pour toi et moi. Hij is voor jou en mij naar de Il s'est kruis donné pour gegaan. toi et moi. Hij gaf zichzelf voor jou en mij. C'est pour cela qu'on lui a donné les noms, Dus au-dessus daarom de tous les heeft hij noms. de naam gekregen boven alle namen. Alléluia. Naikomi boka tata enakati ya kiti na yo naye kogumba mela yo nanya kotelema nkolo bipai otelemi yawe yango nakitili liboso yango ya pekembo na yo naye komibwaka tata ekati ya kembo na yo naye kogumbamela yo nanya kotelema nkolo bipai otelemi yawe yango nakitili liboso yango ya pekembo na yo yawe yozali bolingo ya solo bolamu bwayo boumela seko yawe olinga biso lolenge tozali tokabola bosantu bwayo yawe yozali bolingo ya solo bolamu bwayo boumela seko yawe yolinga biso lolenge tozali tokabola bosantu bwayo nzambe liboso ya kiti na yo God, voor uw tronen naye komibwaka papa kom ik mezelf geven. liboso ya nkembo na yo Voor uw glorie naye kogumbamela yo nzambe kom ik buigen. nani akopusana soki obengi ye te nzambe liboso na U yo kan dichter bij u komen als u ze niet nani geroepen heeft. akopusana soki yo odispose seigneur miséricorde na ye te liboso na U yo kan bij u komen als u uw barmhartigheid niet voor u zet. la Bible me dit De Bijbel zegt, tu nous as attirés par toi u heeft ons naar u toe getrokken par Jésus door Jezus. afin que nous adorons Zodat afin que nous se prosternons wij ons buigen devant ta gloire. voor uw glorie. Rien que la grâce et l'amour de Jésus. Alleen de genade en de liefde. Et tu nous as mis dans ta présence. Ons in uw aanwezigheid. Merci pour ces bons moments. Dank u voor deze Je veux que ton seul nom puisse régner en Ik wil ce dat uw heilige alleen uw naam Je verheerlijken rends wordt. toutes tes pensées captives à Ik l'obéissance breng alle de ta parole gedachten in de et gehoorzaamheid le nom van de uw Jésus-Christ de woord. Nazareth. En in de naam van Jezus Christus van Nazareth. Merci parce que tu es Seigneur. Dank u wel omdat u de Heer bent. Merci parce que tu es roi. Dank u omdat u de koning Merci bent. parce que tu es Dieu. Dank u omdat u God bent. Merci Seigneur parce que tu es éternel. Dank u omdat u eeuwige bent. Ta parole est éternelle. Uw woord is eeuwig. Tout passera. Alles zal Mais ta voorbij parole gaan, maar restera uw pour woord toujours. zal voor altijd zijn. Nous te glorifions pour cela. Wij verheerlijken u voor dat. Aujourd'hui et à jamais. Vandaag en voor eeuwig. Glorifie ton nom Jésus. Verheerlijk uw naam Au travers de Jezus. ta parole. Via uw woord. Amen. Amen. Oui, bien-aimé. Ja, geliefde. Na ye lisusu liboso na bino Ik kom nog voor jullie par une grâce door een genade que Dieu m'a faite. dat God mij gedaan heeft. Je m'avais là remercié les hommes de Dieu, Ik bedank de mannen van God, nos pasteurs,
onze pastoor, Papa José et Prophète Jocelyn, Papa José, Prophète Jocelyn. et qui m'ont autorisé d'être ici. Hun die mij de toestemming gegeven om hier te staan. Parce qu'ils ont eu cette autorisation, mandat de la part de Dieu. Omdat zij die bevel De me gekregen donner hebben cette chair. van de Heer om mij deze ruimte Ce n'est pas facile Het is niet de porter makkelijk un conseil om een raad te geven aux gens qui sont chers à Dieu. aan de mensen die dierbaar zijn aan Vous God. êtes des gens chers à Die Dieu. zijn mensen die dierbaar zijn in Dieu ne Gods veut ogen. pas que vous soyez perdus. God wil niet dat jullie verloren Dieu gaan. ne veut pas que vous soyez ignorants. God wil niet dat jullie Dieu onwetend ne veut pas zijn. que vous soyez éparpillés. God wil niet dat jullie overal Mais gaan. vous restez dans sa présence. Maar hij wil dat jullie zijn Sa tegenwoordigheid présence, c'est sa parole. blijven. Zijn tegenwoordigheid is zijn woord. C'est pour cela Dus daarom, nous allons essayer un peu de parler sur Jésus. dus daarom gaan we over Jezus praten. Bien aimé, dernièrement, Laatste, j'ai eu la parole ici devant. ik had het woord hier. J'ai parlé d'un thème, la marche d'un chrétien, d'un croyant. Ik had gesproken over de wandel van een gelovige. J'ai essayé un peu de parler de ces 3 étapes. Ik heb geprobeerd over 3 stappen te spreken. J'ai voulu mettre ces étapes d'abord par l'étape de l'enfance, Ik ben begonnen met de stap van een kind, de l'adolescence, van de tiener, de l'adulte. van een volwassene. Et par cela, j'ai essayé un peu d'expliquer l'enfance, c'est l'âge, l'inconscience, l'insouciance. Had ik uitgelegd dat de kinderen Donc, en de Là, kindtijd, dat c'était zie comme je une définition que j'ai voulu door donner. schildheid. L'adolescence, c'est l'âge de la puberté, de la découverte et de l'apprentissage. De tienertijd is de tijd van ontdekking, van het leren. Et l'étape de l'adulte, c'est l'âge de maturité, En die van de volwassenen is de tijd van de la volwassenheid, certitude, van de la zekerheid, stabilité, van de stabiliteit, progrès, van vooruitgang, de développement van ontdekking et de la connaissance. en van de kennis. Et aujourd'hui, En vandaag je vais encore sous-titrer ga ik nog een thema sur geven. le même lignée Ga ik over hetzelfde, un autre sous-thème, maar een andere ondertiteling. la race des vainqueurs. Dus de ras of van een winnaar. Le type des gens qui sont des vainqueurs. Type mensen, soort mensen die winnaars zijn. Des lignées de gens Dus mensen, qui viennent rien que pour gagner. mensen die komen alleen om te winnen. Là, je voulais un peu définir la race. Comme définition, c'est une lignée, Dus deze, ensemble des ascendants et des descendants d'une même famille. dus een soort van ras of soort stam, een soort mensen die hetzelfde zijn. Want die ras, wat ik bedoel, zijn mensen die hetzelfde zijn. Die van hetzelfde, van hetzelfde afkomst. Et deuxième explication, je voulais dire que la race, c'est un groupe d'individus qui se distinguent d'autres groupes par un ensemble de caractères biologiques et physiologiques dont on attribue la constance. Non pas l'action du milieu, mais à une lointaine hérédité. Donc tu peux faire la synthèse, il ne faut pas dire tout. Donc j'ai déjà dit cela. Et je voulais aussi définir le vainqueur comme celui qui a vaincu. Dus een winnaar is iemand die gewonnen heeft. Celui qui a remporté quelques avantages sur son concurrent. Iemand die gewonnen heeft voor degene met wie hij aan het vechten was. Sur son opposé. Voor degene met wie hij aan het vechten Celui was. qui surmonte des obstacles, qui dompte des passions. Degene die boven obstakels gaat. Synonyme de vainqueur, c'est gagnant, De synoniem van het winnen is triomphateur, van winnaar is winnen. lauréat.
Dus het winnen. Donc c'est là comme l'introduction, Dat is een beetje de introductie. comme l'idée que nous allons essayer un peu de développer. Dat is een beetje het idee die wij willen spreken vandaag. Et j'ai eu mon message En ik heb mijn par boodschap rapport au livre de Daniel. in het boek van Daniel. J'ai essayé un peu de voir les comportements Ik heb een beetje gekeken naar het gedrag, de gewoontes de ces gens, de ces jeunes gens van deze jonge mensen qui étaient déportés die gebracht du waren royaume de Juda à Jérusalem van het koninkrijk Vers- Juda Nebuchadnezzar. naar à Babylone. Nebukadnezar. Donc Nebuchadnezzar, c'est le roi de Babylone. Dus Nebukadnezar is de koning van Babylon. Et Was. dans ce texte, la Bible nous dit, En in deze tekst, de Bijbel parce zegt, que ces gens, bazalaki batu oyo, babandaki kotambola, pas dignement, omdat deze devant la mensen face de leur Dieu. niet goed liepen voor Gods tegenwoordigheid, Nzambe akamati bango atindi mutu oyo azali en dehors ya alliance Nzambe po aya azwa bango akena bango na captivité. dus God zond iemand die buiten het verbond van hem was en hij zond hem om hem te nemen in de slavernij. Dieu a permis cela God heeft dat toegestaan pour enseigner son peuple, om zijn volk te onderwijzen. pour éduquer son peuple. Om zijn volk te onderwijzen. Bien-aimé, mieux vaut de ne pas écouter. Geliefde, het is beter om niet te horen. Tolobaka ke o na paradis barotuna yo, est-ce que oyokaki toyokaki te? We zeggen altijd, ze zullen je vragen van heb je het wel gehoord of niet. Soki kuti batamokili bazoba tout se paye ici-bas. Als de mensen van de wereld zeggen alles wordt hier op de aarde betaald. Donc comprendre que d'autres manières de vivre, Dat we begrijpen d'autres dat façons d'être devant notre Dieu, andere manieren voor onze God te zijn. comme le péché, Als comme zondaar. l'iniquité. Als zondaar. L'iniquité, c'est un péché que tu caresses, tu aimes tant, dont tu ne veux pas laisser. Dus een Tu le fais zonde, chaque jour, sciemment, het is iets dat honnêtement, jij avec dagelijks amour. doet, met liefde. C'est ça l'iniquité. Donc, yo le kuta, donc pour la yo, Ook al c'est ça zeggen ze, l'iniquité. je moet stoppen met leugen, Donc un ik kan niet péché stoppen. chéri, Dus dat is een liefdevol zonde. c'est différent de péché. Dat is anders Tu dan peux wanneer je pécher gewoon aujourd'hui, zondigt. Die kan vandaag Mais tu n'as pas zondigen, l'habitude de pécher pour ce sort de péché. maar je bent niet gewend aan dat soort Mais ce zonde. que tu fais là, ça chaque fois, Maar wat je elke ça keer s'appelle doet, l'iniquité. dat is een liefdevol zonde. Et c'est un péché chéri En dat is een liefdevol que toi tu zonde. ne veux pas aimer Dat jij laisser. niet wil laten. Et ça a des conséquences. En dat heeft consequenties. Ceux qui le lobby, que tout se paye ici-bas, Als de wereld zegt alles wordt hier op de aarde Dieu betaald. permet aussi des moyens, des façons pour nous éduquer. Alles wordt hier afgerekend. Dus God zorgt ook alles. Ze doet alles om ons te onderwijzen. Bien aimé, moi je suis un homme où Dieu m'a aimé depuis longtemps. Geliefde, ik ben iemand dat God heeft mij al lang heeft God mij lief. Na banda aucune d'église, Ik ging naar de kerk. na âge il y a 10 ans. Ik was 10. Papa parlait que was manga. Maar mijn oom die bracht mij naar de kerk. J'étais un enfant. Ik was een kind. C'était l'âge de l'inconscience. Het was de leeftijd van de kennis. C'était l'âge de l'insouciance. Het was een leeftijd, een leeftijd waar je geen zorgen hebt. Donc ezalaki âge oyo. Het was een zorgeloos leeftijd. Donc tout est pas nangai ezalaki mopaya. Dus alles voor mij was vreemd. Parce que je n'avais pas la connaissance. Omdat ik geen kennis had. Mais quand j'ai grandi, Maar wanneer ik opgroeide, Dieu m'a saisi encore. God heeft mij nogmaals geraakt. Je suis retourné dans l'église. Ik ben naar de kerk teruggegaan. J'ai goûté au Saint-Esprit. Ik heb de Heilige Geest J'ai goûté aux geproefd. manifestations de l'Esprit. Ik heb de openbaring of de manifestatie van de Heilige Geest geproefd. Cela c'était aux années 89. Dat was 89. J'étais dans des prières, dans des jeûnes, dans des nuits de prière. Ik was in het gebed, ik ging bidden, vasten en Dans l'évangélisation. waken in de evangelisatie. Et à ce temps-là, En in die tijd, baninga tu tozaki na bango yo ozoko kende koto wana alle andere, bape wana bazalaki bapantalon esila mijn vrienden die zeiden, zie je niet, waarom ga je daar ndenge zien? ezali Al die volwassenen, ze hebben Ook soms geen schoenen.
En Quand on les a monde ze hebben kapotte Zo broeken. se disait que toi, Dus als je daar gaat, dat is een plek waar arme mensen zijn. étant pas mûr dans la Nilo Yenge, En daarna, j'étais influencé ik was beïnvloed. par ces dires. Ik was beïnvloed door Ah, wat ze un pied zeiden. dehors, un pied dedans. Eén voet in de kerk, Ah, één Mama voet chérie. buiten. Ah, Ik Mama Mokili. ging met Na zone vriendinnen, complètement. ik ging terug naar de wereld. Plus que Nenga Nazalaka. Ik was nog erger dan hoe ik was daarvoor. Et Dieu me faisait toujours grâce. Maar God deed me altijd zijn genade. Devant ma génération, bah, tous na Bango, Voor tout de- ce que moi je faisais, ça réussissait. Voor de generatie van de mensen met wie ik was, alles wat ik deed slaagde. On était parmi les jeunes Oyo Bazaki, ma premier cambiste na Lem. We waren een van de jongen die de eerste kambisten. Et l'argent coulait à flot. We waren een van de jongen die de geld gingen wisselen. Et à ce moment-là, je voyais que oh, l'argent m'embête. La vie est tellement bonne. En op dat moment dacht ik, oh het geld is gewoon, het leven is gewoon geweldig. Ik ging spelen met de vrouwen. Ik ging naar de disco's. En allerlei. Ik liet vrouwen abortus plegen. Ik deed dat met liefde. C'était quelque chose en moi, donc Het was iets wat niemand kon het van mij afpakken. Wat ga je me vertellen? Ik heb zoveel J'ai geld. gagné 700 € par jour. Ik kreeg 700 euro per 700 dag. dollars $700 per dag. par les affaires que je faisais. Met de zakken dat ik deed. Met de business dat ik deed. À tel point que non, moi maintenant, mon père travaillait, oui, il gagnait sur sa vie. Mijn vader die werkte, die had ook zijn eigen geld. Maar ik ging met vergelijken met mijn vader Il thuis. faisait chaque fois changer la couleur de la maison 2 fois par an. Ik ging 2 keer per jaar de kleur van het huis veranderen. 4 fois par an. Mijn vader deed dit 2 keer per jaar. Au En Gabon, 3 mois, 3 mois, 3 mois. ik ging 2 keer Il op faisait bezoek. des provisions. Hij ging eten Moi aussi, kopen. je viens, il a doublé Yango. En ik deed nog meer dan wat mijn vader deed. Ik ging nog meer kopen dan mijn vader. Je voyais que oui, ça me suffisait, vraiment, je peux tout faire. Ik had het gevoel van, ja, het gaat goed voor alles aan. L'Europe a dit, par rapport à on va acheter tous les habits, tout. Europa, nee, laat die Europeanen maar komen. Ik ga al hun kleren kopen. Want ik geld had. Bien aimé, Geliefde. Dieu me faisait toujours grâce. God deed met nog steeds genade. Et mon pasteur en Afrique, Mijn pastor in Afrika, c'est lui qui m'a amené l'idée de venir en Europe. hij bracht het idee in mij om naar Europa Il te y avait gaan. une conférence de Maurice Sorilo Er was daar een conferentie van Maurice Cerullo à Londres. in Londen. Il fallait maintenant s'inscrire pour avoir l'invitation pour venir à Londres. We moesten ons inschrijven om uitnodiging te krijgen om naar Subitement, à ce Londen te moment-là, gaan. il y avait la crise. Kabila venait, échange Koufi. Donc, Dus op dat tout le monde moment connaissait déjà was les crisis. il y avait Kabila, de beaucoup president nieuwe, was cambistes partout gekomen. dans la ville de Er was Kinshasa. geen geld meer Parce in que het Lemba, land. c'était parmi le premier, après les châteaux, Dus c'était nu- parmi le premier Emundelungula Yolo. Alors, on n'était pas vraiment beaucoup. Dus er waren Alors, niet veel. j'avais des clients qui venaient même à Mongafula, à Er Kimbatseke. waren klanten die kwamen in Mungafula, Kibaseki. 96, Marambo changé, il y avait beaucoup maintenant de non, 94. En in 94, 96, dingen waren veranderd, maar het leven bleef goed. Je suis venu. Donc quand j'ai vu cela, j'ai vu. Toen ik dat zag, zei ik ga naar Europa. God heeft me Depuis nog que je steeds suis né, gedaan. tout ce que je pense de faire, ça Sinds réussit. ik geboren ben, alles wat ik denk gebeurt. Mais avec l'iniquité. Maar met, Dieu me laissait le temps. met mijn liefde voor zondes erbij. Bien aimé, Geliefde, arrivant en Europe, toen ik naar Europa kwam, je faisais toujours cette vie-là. ik had nog steeds hetzelfde Dieu leven. est tellement amour, Maar God is zo il n'a pas voulu liefdevol. frapper. Hij wou me niet slaan. Il m'a saisi encore par son esprit. Hij nam mij nog in zijn geest. Je ne dormais pas, il faut vraiment que je prie. Ik sliep nooit zonder te Il slapen. faut que j'aille à l'église. Ik voelde Bon, ik moi, moet naar je de voyais ces kerk gaan. vies-là d'aller à l'église chaque fois. Bon, c'est mieux d'aller le dimanche et puis Ik had het donc si je gevoel vais. naar de kerk gaan, elke dag nee, beter zondag en wanneer ik wil. Et après cela, En daarna, j'ai abandonné encore. ik liet het leven nog. Dieu me De saisit kerk- encore. Het leven van de kerk ben ik weer gestopt. Je God dis, raakte mij nog. Et quand je vous dis saisir, c'est pas saisir que non, Dieu a parlé par nous. Donc tu vois, Dieu te bat. Toi-même, par Wanneer zegt naissance, God mij en raakt réalité, mij quand tu aan. parles, Ik tu wil niet sens zeggen, quelque chose hij vient vers raakt toi. je zomaar Tu aan. viens, qui sort de ton Maar cœur. hij spreekt in jou. Je pensais que En peut-être woorden les komen sorciers, uit mijn parce hart. que j'étais ignorant.
Ik dacht, Je misschien vois zijn het de peut-être qu'il y a heksen. des gens qui me cherchent. Ik zei, misschien En zoeken moi, j'ai des gens, je disais, mensen, il me zoeken fait heksen mij comprendre. op. Je suis fort. Maar ik zei, ze gaan mij niet aan, ik Puisque ben je suis sterk. de nature quelqu'un qui affronte. Omdat ik van natuur iemand ne ben recule die pas. alles, Dieu m'a créé comme ik ga ça. alles tegenaan. God Donc heeft mij zo moi, si on gemaakt. dit ici il y a des sorciers, Wanneer moi, iemand quand zegt, j'étais déjà daar dans le zijn de monde, heksen. Toen ik in de wereld moi je was, viens, ik kom, je te salue, ik groet je. je n'ai pas peur de toi. Ik ben niet bang S'il y a voor des je. sorciers, Als je heksen moi, bent, moi c'est pas mon problème. dat is Mais mijn du coup, probleem niet. je commence à voir des manifestations. Maar ineens zie ik openbaring, manifestaties. J'ai dit, oh, cette fois-ci c'est un grand combat maintenant. Ik zei, nu is Je het pensais echt een toujours groter c'est gevecht. les démons. Ik dacht altijd, het is zijn Or c'était l'esprit demonen. de Dieu Maar het was de geest van qui God. voulait me sortir dans cette vie. Die mij uit dat leven wilde Moi j'ai weghalen. résisté. Maar ik wist, Dieu me faisait voir les bestond. combats. Quand je vois la nuit, God liet mij je tape les gevechten gens. zien. Als ik dat zag, Je als ik prends les het, gens, als ik het zie, dan sloeg ik mensen. Ik Je sloeg combats avec des mensen, gens, ik gooide je les ze op de tabasse. muren. Je voyais que non, oh non, spirituellement je suis toujours fort. En ik zei, Oh, geestelijk Dieu ben me ik montrait sterk. comment lui il me gardait. Maar God liet mij zien hoe Moi, hij mij inconsciemment, je beschermde. croyais qu'en moi-même, Maar ik dacht, ah, j'ai un esprit dur. oh, ik heb een Je suis fort sterke de geest, l'intérieur. ik ben sterk van Oh, binnen. c'est Dieu qui me faisait grâce. Maar het is God die mij de genade deed. Et après cela, Maar daarna, en 2006, in 2006, je faisais des démarches pour faire ramener mon frère, qu'on était vraiment identiques. J'envoie mon passeport là-bas, il prend l'avion, il vient. ik deed alles om mijn broer hier naartoe te laten halen. Ce petit frère-là est mort. Comme ça. Deze Il était broer, parti d'abord lui-même en Angola. deze broer is zomaar dood On lui a gegaan. fermé dans une prison. Hij is naar Angola Il a gegaan, eu le zat in een gevangenis. elle a tuberculose, Hij heeft tuberculose gehad. pratiquement mourant. Il est Bijna revenu en dood. Afrique, au Is hij Congo, terug naar Congo gegaan. et on lui a donné des soins. Ze hebben Tout hij c'était très kreeg, bon. alles ging goed. Hij Après werd 3 ans. genezen. Maar na 3 jaar, Du coup, la nuit, in de mon nacht, frère crachait des sangs mijn broer die spuugde bloed uit. à l'hôpital. En In cours de het chemin, il est ziekenhuis, mort. onderweg is hij gestorven. Et on m'appelait. En zij belden me. Je pleurais, Ik huilde. j'ai entendu une voix Ik hoorde een stem qui est sortie dans mon cœur. die uit mijn hart Dans is de mur. gekomen. Uit de Si tu muren. étais en ordre avec moi, ton Als frère jij n'allait pas in mourir. orde was Hè? met mij, dan was Mon je frère, broer niet dood J'ai gegaan. eu conscience. Geliefd, op dat moment werd Si ik j'étais en wakker. ordre, j'ai Als compris ik directement in c'était de Dieu. orde was, toen begreep ik dat Si het tu de étais stem en van ordre God. avec moi, Als je in orde ton was frère n'allait met mij, pas dan was mourir. je broer niet dood gegaan. je pleurais à mort. Ik heb gehuild. C'est lui que j'aimais tant. Hij die ik zo C'est lief lui had. que je faisais des projets sur lui. Hij voor wie ik plannen Lorsque deed. j'envoyais des choses en Afrique, c'est lui qui était Wanneer ma ik dingen priorité. stuurde naar Afrika, hij was Mais mijn j'ai beaucoup de prioriteit. Maar ik heb Dus veel broeders en zusters. Donc c'est lui qui était vraiment mon confident. Maar hij was mijn vertrouweling. Dieu l'a lâché. Maar God heeft hem genomen. Bien-aimé, Geliefde, ce n'est pas facile. het is niet makkelijk. Directement, j'ai eu la conscience. En daarna heb ik geleid, werd ik wakker. Ik begon te begrijpen. Donc Dieu m'aime, Dus God heeft mij c'est lief. moi qui n'aime pas Dieu. Maar ik ben degene die God niet lief heeft. Dieu veut que je sois son serviteur. God wil dat ik zijn dienaar word, Et moi, je ne veux pas. maar ik wil Parce qu'il niet. m'a déjà montré. Want hij heeft mij al laten zien. En Afrique, In il m'a Afrika. parlé comme ça, il m'a amené, il m'a fait sillonner le monde. Hij heeft mij gesproken en mij de hele wereld laten Bon, moi, zien. je pensais qu'à à ce moment-là, donc, je vais terminer l'IEC, je vais trouver un boulot comme ministre. Parce qu'elle m'a dit, what? Tu es mon ministre. Hij Tu zei, seras mon je ministre. zal mijn minister zijn. Dus ik dacht, ik word minister van Moi, het je land. croyais que c'était ministre. Ik dacht, minister van deze Parce que je wereld. suis à l'IEC, je vais terminer bientôt les Omdat études. ik in de universiteit zat, ik ga bijna Donc, j'aurai eindigen. une ouverture Dus pour ik zou être een ministre. opening krijgen om C'était minister toujours te zijn. l'inconscience. Maar het was nog steeds de Mais il travaillait quand wetenschap. même. Maar ik ging toch werken. Et quand mon petit frère est mort, En wanneer mijn broertje doodging, j'ai commencé à réaliser ik begon te la realiseren grandeur de Dieu. de grootheid van Que God. j'étais rien. Dat ik maar niks was. Que tout ce que j'avais. Dat alles wat ik had. Donc, et puis Dieu, qu'est-ce qu'il a fait? En wat heeft Il a God commencé gedaan? d'abord à enlever Hij begon en moi eerst la vie des boîtes. de La wil, vie de- het leven de van chérie. disco's, het Moi, je leven van comprenais pas. schatjes, van liefde, van Il est tellement mou. meisjes. Si, Hij is zo liefdevol. puisque moi, 2 filles, 3 filles, donc c'était toujours peu. Il faut Voor il y avait mij 4. 2, 3 vriendinnen was weinig, ik moest 4 hebben. Mais du coup, tu vois, En ineens, du coup, je vois, si je suis même avec 2,
Ineens zag ik met 2, c'est pas toujours bon. het was nog steeds niet goed. Mais quand je vais arrêter moi-même, Maar wanneer ik zelf parce que stond, j'étais à la maison, omdat ik thuis was, parce que je ne faisais pas donc vraiment répondre aux critères pour être un vrai délivré, parce que je ne priais pas régulièrement, ik bad niet je ne lisais pas la Bible vaak, ik régulièrement, lees niet, ik las de Bijbel niet je ne vaak. faisais pas des vies de sacrifice. Ik had geen leven van Donc Dieu, over. Dieu avait aussi une main sur moi. Dus de duivel had ook een hand Malgré op Dieu mij. me faisait déjà voir sa gloire. Ook al liet God Je mij devais zijn glorie prendre zien. la décision moi-même. Maar ik moet zelf de beslissing Parce que Dieu nemen. est tellement amour, Omdat God il nous is laisse zo le temps. liefdevol. Hij geeft ons tijd. Il vient vers nous, Hij komt naar ons. il nous tend la main. Hij Et reikt nous zijn maintenant de handen venir op. vers lui. Hij geeft ons de ruimte naar hem toe te komen. Je suis accepté, mais dans la maison. Ik heb geaccepteerd, maar Mais thuis. quand je sortais dehors, Maar wanneer ik naar si buiten je vois encore ging, une fille, als je ik cours een derrière. meisje zie, dan loop ik achter dat meisje Parce que aan. je n'avais pas la foi, j'étais toujours prisonnier. Omdat ik nog steeds gevangene was. Et après cela, Dieu a commencé à me parler. En daarna begon God tot mij te Aller à spreken. Ephaï. Ga naar Puisque Ephaï. à ce moment-là aussi, je disais à Dieu, je vois toutes les églises ici, je prie, mais je ne sens pas vraiment la Dus présence. ik zei, God, Parce qu'à la ik fin, zie wel allerlei Sauf kerken Matthieu, gaan, on maar ik était dans voel des milieux où, uw tegenwoordig, uw tu sens vraiment la aanwezigheid niet. manifestation. Maar in Afrika, we Maar waren in naar een Senegal, kerk je wanneer vois je bidt, un peu je froid. voelt echt C'est comme aanwezigheid. si, Maar hier in des Europa, catholiques, c'est comme het is si alsof die quelque kerk, katholieke kerk zijn, chose qui manquait. alsof iets Alors moi, je miste. ne suis pas comme ça. Dus ik ben niet Moi, je suis zo. bouillant. Ik ben een warm Alors iemand. quand j'attends la parole, je dis donc, je ne sais pas vivre vraiment les rêves, je ne sais pas vivre vraiment. Je dis non, non. Wanneer ik het woord hoor, dan wil ik de Ja, maar dit- rema, de Seigneur, openbaring montre-moi une église, beleven. là où je dois Dus ik zei, Heer, laat mijn kerk zien waar ik kan gaan. Donc ça n'a pas duré. Het heeft niet lang Il fallait aussi geduurd. à commencer. Ephaï was begonnen. Quand il fallait commencer, Wanneer Ephaï begonnen was, moi je faisais à venir chez mon ami ik kwam bij mijn et il vriend, priait. hij bad. Mais moi je venais avec mes femmes, En ik kwam met mijn vrouwen, mes copines, disons. mijn vriendinnen. Mes copines, donc à chaque fois, ah, non, mon frère est comme moi, En mijn vriendinnen, ja, gentleman. hij was een gentleman. Et après cela, quand Dieu a commencé à me parler, En daarna toen God begon met mij te spreken naar Ephaï te gaan, j'ai commencé à réaliser. ik begon te J'ai douté realiseren. d'abord, j'ai dit non, Ik ça twijfelde c'est mes eerst. pensées, Ik zei, dat zijn mijn gedachten. c'est pas la voix de Dieu. Dat is niet de stem Mais van Dieu a God. insisté, Dieu a insisté. Maar God die bleef zeggen. Il a fait que je viens. En ik was gegaan. Et quand je suis venu, j'ai En toen senti ik kwam, un contact. ik voelde een contact, verbinding. Si tu es un fer, aux aïe Als jij een ijzer bent, tu viens là où il y a je komt le feu, waar vuur ça va pas is. tarder. Het zal niet Tu vas lang voir ces duren. Je zal die vuur Si zien. vous êtes bendé, Als je on een te met ijzer tout près bent, d'un aimant, je wordt ça va voor pas tarder. een... Tu vas rester collé. C'est ce qui s'est passé. Ze zetten voor Je een senti ding cela. waar ijzer kan trekken, dan ga je het voelen. Je Dan word reste je getrokken. maintenant ta grandeur. Ik zei, nu wil ik er groot uitzien. Ça, c'était une parenthèse Dat was een tussenhakje. pour communier avec mon message. Om samen te verbinden met mijn boodschap. Daniel et ses compagnons, Daniel en zijn vrienden, ils étaient quelque part, moi je les appelle comme des envoyés de Dieu. ik noem ze als de zenders van God. Parce que la Bible me dit, Wat de Bijbel zegt, ils craignaient Dieu. zij vreesden God. On a cherché des races, des jeunes, Zij hebben royal, jongeren gezocht doués d'intelligence, de die sagesse. intelligent waren, Bonne wijze figuur. waren, mooi waren. Peut-être tu es aussi intelligent. Misschien ben je ook intelligent. Peut-être tu es aussi sage. Misschien ben je ook wijs. Peut-être Misschien. Dieu t'a doté des capacités. God heeft je allerlei capaciteiten Tu es gegeven. beau. Je bent mooi. Mais tout cela, Dieu fait ça pour l'utiliser, pour sa gloire. Maar alles doet God voor zijn glorie. Alléluia. Alléluia. Quand Dieu te met quelque part, Wanneer God je ergens zet, c'est pour toujours sa gloire.
Het is voor zijn Ce glorie. n'est pas non premièrement pour ta gloire, Het is niet voor jouw glorie. non pour la gloire de ta famille, Het is niet voor de glorie van je familie. non pour la gloire de tes copains. Het is niet voor de glorie van je vrienden. Mais premièrement, c'est pour la gloire de Dieu. Maar als eerst is voor de glorie van God. Car la Bible me dit, Want de Bijbel zegt, notre Dieu c'est un Dieu jaloux. onze God is een jaloerse Il God. partage sa gloire à personne. Hij deelt zijn glorie met niemand. La parole me dit, Het woord zegt, on doit aimer de tout nos cœurs, wij moeten God De lief hebben toute met nos heel onze de hart, toute kracht, notre âme. met heel onze ziel. C'est notre Dieu. Hij is onze God. Premièrement, c'est lui. Hij is de eerste. Et Daniel était différent. En Daniel was anders. D'abord, il est entré à Babylone Eerst is hij naar Babylon gegaan avec ses pensées. met zijn gedachten. Donc, pensées connectées à Dieu. Zijn gedachten waren verbonden aan God. Pas connectées aux hommes. Niet verbonden aan mensen. Donc, ce n'est pas venu des hommes. Het was niet zoals als mensen Bilonga kolia, eten. oyo roi liaka. De eten Yango ne ba ona kolia. wat de koning aat is wat hun nog gaan Pendant 3 eten. ans. Voor 3 jaar lang. Comme ça, pour bozwa makasi, Zodat jullie sterk kunnen pour bozala worden. susu très beau, Zodat jullie nog knapper worden. pour efungola susu ba sagesse ba Zodat intelligence. jullie intelligentie en wijsheid nog open worden. Donc, il faut kolia biloko oyo roi lia. Dus jullie moeten eten wat de koning eet. Mais Daniel a compris ba non. Maar Daniel begreep en zei nee. Pesa biso kaka ndunda. Geef ons alleen maar groenten Na mai. en water. Wana nde eza bien mpona biso. En dat is goed voor ons. Le chef des eunuques dit, yo ozolukelanga problème na roi. Dus de hoveling zei, het hoofd van zijn Daniel, hoveling comme il zei, avait die zoekt problemen la met de sagesse de Dieu, koning. Maar omdat hij il a de dit, wijsheid van regarde-nous God pendant 10 had, jours. S'il te plaît, donne-nous ce que nous hij zei, geef ons nous te demandons wat wij u vragen et tu vas voir. en u zal zien. Si c'est là, ça ne réussit pas, Als je het niet lukt, wana, comme a raison. dan heeft u gelijk. On va voir nous avec d'autres jeunes, We gaan kijken, wij en andere ceux qui jongeren, banani, barozala vraiment plus rayonnant, plus die beau. knapper zal zijn. Et par grâce à Ekondim. En bij vrees, hij accepteerde hij. Bien aimé, lorsque tu entres quelque part, Wanneer je ergens naartoe gaat, lorsque tu entres dans un milieu wanneer je ergens où heen tu es gaat étranger, en je bent vreemdeling, premièrement, het eerste, il faut apporter la pensée de Dieu. je moet de gedachten van God brengen waar je naartoe gaat. Pas ta pensée, Niet jouw gedachten, pas la pensée de ce monde. niet de gedachten van deze Il faut wereld. faire comme Daniel. Je moet zoals Daniel doen. Daniel est entré dans ce lieu Daniel is naar die plek dans l'esprit gegaan à sacrifice. met de geest van offeren. Il ne veut pas manger ce que le roi leur donnait. Hij wil niet eten wat de koning hun gaf. Il a voulu manger ce que la pensée de Dieu lui communiquait. Hij wil eten wat de Gods gedachte hem Pour lui, aangaf. l'intimité Eten. avec Dieu était primordiale. Voor hem zijn intimiteit met God was belangrijker. Ce qui biso, Als het ons was, il palais royal. in het Is er Maxima koninkrijk waar Maxima zit. Ah, ma kolangulu so ezala modèle ni. Ah non, ngai. Als zij daar Jeune ezala nanu. de dijen van Donc 3 ans wana, en van tout cas, on va varken profiter. ga eten, dan Ook ga nog je wel- echt eten. Bien aimé, Dan ga je nous sommes en zeggen, oh Europe. die 3 jaar, ik moet echt La goed nourriture, eten. c'est facile. We zijn in Mais Europa. curieusement, Voedsel is même les makkelijk. blancs courent derrière la Maar la nourriture. verbazingwekkend, zelfs de blanken lopen achter het voedsel Ils aan. peuvent en avoir à tout moment. Ze kunnen altijd eten Mais tout krijgen. le monde profite de ça. Maar iedereen profiteert daarvan. C'est bizarre. Het is raar. Regardez l'homme comme il est tellement bas. Kijk hoe Il n'est pas rassasié. klein mens is. Mens is nooit verzadigd. Donc, l'occasion peut s'améliorer. Omdat je de opportuniteit gekregen L'occasion hebt. peut s'améliorer. Omdat je de opportuniteit gekregen hebt, ik moet. Mais quelle est la pensée de Dieu par rapport à cette Maar wat is de gedachte van God Est-ce que d'abord, voor dat situatie? tu dois glorifier Dieu Moet je eerst God verheerlijken? ou tu dois glorifier ses rois? Of moet je eerst die koning de eer geven? Of Déjà en venant là-bas, en eerst, baptisant Baron Jalaba Komboms, alleen door daar te gaan heeft hij hun il leur avait een donné andere le naam nom de leur gegeven. Dieu. Hij gaf hun de naam van hun goden. Bon, le Loba avait comme la Bakomba Meshach, Vandaag Abednego. krijgen mijn kinderen ook de naam Meshach Mais Abednego. ces noms-là venaient
par le roi Nebuchadnezzar. Maar deze naam heeft de koning Comment Nebukadnezar ça vient gegeven. d'où? Maar waar komt je naam vandaan? De naam die je Comment draagt. De naam die je est-ce draagt. que nous t'appelons c'était par l'inspiration? Heeft de God dat gegeven? Si ce nom-là ne vient pas, Maar als je ne veut naam pas dire quelque chose de bon wil niks moois betekenen par rapport à la gloire de Dieu, in wat betreft de glorie van God, il ne faut pas l'adopter. moet je niet nemen. Puisque tout nom amène des caractéristiques derrière. Want elke naam brengt een kenmerk achter. Mon frère, ma soeur, moi mon nom, on m'appelait Makiese. Mijn naam was Makiese. Parce que Makiese là, c'est le nom que mon père m'a donné. Makiese is de naam dat mijn vader C'était mij mon prénom. gegeven heeft. Dat was mijn voornaam. Après, Mobutu a dit que il y a un prénom Mindele Longwa. Moi, on m'a mis, mon prénom était devenu comme, mon poste-nom était devenu comme mon prénom. Dus mijn naam werd, mijn andere Max. naam werd als mijn voornaam. Personne ne parlait de ça. Niemand noemde mij Dans Max. la maison, dans les quartiers. Tout le monde m'appelait Makiese. Iedereen noemde me Makiese. Et j'ai vu la joie de Dieu. En ik leefde Malgré vreugde van God. j'étais désordonné, Ook al envers le Dieu. was ik niet in orde met God. il faisait éclater sa gloire. Maar hij liet zijn glorie J'ai zien. vu la main de Dieu. Ik S'il zie y de a des hand van gens God. qui ont souffert au Congo, Als er mensen zijn die Moi, je n'ai geleden pas hebben souffert. in Congo, ik ben niet j'ai een van die sorti mensen. calmement, j'ai payé mon billet, j'ai eu le Ik ben rustig bourse d'études, je suis uit venu, Congo donc weggegaan avec l'argent en poche. met geld in mijn zak. Donc l'Europe, et donc comme ça l'a été. Dus Europa verbaast me niet. Mais Dieu a voulu que je sois ici pour que, na quand même que, kokota na dîner na. Maar God liet toe dat ik hier kwam, zodat ik in zijn weg kan volgen. C'est pour cela. Dus daarom, Moi, j'ai glorifié ce Dieu. ik Parce qu'il est verheerlijk tellement deze bon. God dat hij zo goed is. Et nous avons vu Daniel, Wij zagen Daniel, après 3 ans, na 3 jaar, ils sont passés devant les rois. ze kwamen voor de koning. Nzambe, God na bon Nzambe na ye. in zijn goddelijkheid. Asali que pendant ces 3 mois, et il mangeait que légumes, l'eau. Heeft hij ervoor gezorgd dat gedurende 3 jaar dat ze alleen maar groenten aten en water dronken. L'eau. Pendant 3 ans. Voor 3 jaar lang. Misopo, nasi te comme on peut faire, parce que là, on est en Nzambe. Ate comme on peut faire. Misschien was een Il y avait un problème peut-être. was iets allemaal Est-ce que alles vers goed eza geworden. na ba microbes na ba de makamamabe, rien. Ziet er iets slecht in de groen. Et ils étaient en bonne santé. Ze waren goede gezondheid. Et roi Talima yele na bango. God keek naar hun Les inzicht sagesse, en ça wijsheid. dépassait tous les gènes Het verbaasde alle qui sont venus jongeren devant le roi. die voor de Fois koning 10. waren. 10 maar. Parce 10 keer que maar. Mayele 10 wana, keer. sagesse wana, Want dat wijsheid, dat n'est pas venu parce que bango ndenzam papa na bango na maman onde babotaki bango donc Mayele wana bakotaki classe. Nde basaki die bo. wijsheid en intelligentie was niet gekomen dat ze naar school waren gegaan. Tout ce que nous avons Alles wat we hebben aujourd'hui, vandaag ça vient de Dieu. komt van de Heer. Ça vient de Dieu. Is afkomstig van de Heer. Et l'eau monte, Niks. c'est comme ça. Nee, we kunnen niks Même si tu doen. es dehors, Ook al ben je comme moi buiten. j'étais dehors, Zoals ik buiten was. de croire que c'est par ta force, Je moet nooit denken, alles wat ik heb en wat ik doe is door mijn eigen kracht. c'est par ta sagesse. Of het is door mijn eigen wijsheid. Non, Nee, c'est Dieu. het is La God. Bible me dit, il est le Dieu de temps et de circonstances. De Bijbel zegt, hij is de God van tijd en omstandigheden. Dans les malheurs, comme dans les In de bonheurs, ellende of in de Nous devons le vreugde. glorifier. Wij moeten hem verheerlijken. moi je glorifie mon Dieu Ik verheerlijk mijn God. parce qu'il a permis que mon frère ne soit plus pour que je retourne à raison. Hij heeft toegezegd dat mijn broeder dood kan gaan, zodat ik terug kan gaan naar hem. Ik geef hem alle glorie. Peut-être que je pouvais toujours voir que non, je suis Max. Misschien als het niet gebeurd was, Maxwell, parce qu'on m'appelait Maxwell. kon ik denken van ik ben Maxwell. Quand je viens dans le milieu, Als ik naar de, moi je vais aussi marquer mes pas. naar de plek Pour sentir que ga, Max passe. ik moet ook laten zien dat er is iemand. Mais Ik tout ben le er. monde est vanité. Maar al deze dingen is niks. Nzambo alinga nga banda bomwana. De Heere God die mij lief heeft gehad sinds ik nog klein was. Atika inga te bolingo ezaki tellement donc immense.
Hij heeft mij niet gelaten, zijn liefde was Il a zo permis que groot. donc je retourne à lui. Hij heeft toegestaan dat ik naar hem toe ging. Et Daniel et ses compagnons, leur intelligence et sagesse, En Daniel en zijn dépassaient les vrienden, gènes hun intelligentie en wijsheid was Tous boven ces die jeunes van qui zijn étaient venus. vrienden. au devant des rois, fois 10. Dus al die mensen die aan de tafel van de koning, Daniel, zijn wijsheid was groter dan die van hun. Parce qu'ils regardaient d'abord Dieu. Omdat Daniel hun keek naar Ils God. pensaient d'abord à Dieu. Ze dachten als eerst aan God. Ils ne pensaient pas d'abord à eux-mêmes. Ze dachten niet eerst aan hunzelf. Bien aimé, pensez à Dieu. Ga je denken aan God. Ce n'est pas difficile. Het is niet moeilijk. Quand tu es à la maison, Wanneer je thuis bent, tu veux faire quelque chose de mauvais. je wil iets slecht doen. Ou bien par imprudence, dont il a déjà fait. Of je hebt het al gedaan. Conscience ne faisons. Jouw bewustzijn moet werken. Non, Van j'ai nee, fait quelque chose de mauvais ik heb iets slechts gedaan. devant mon Dieu. Voor mijn God. Directement, il faut demander pardon. Vraag gelijk vergevenis. C'est ça, penser d'abord à Dieu. Dat is het denken eerst aan God. Non, mon Dieu, comment j'ai fait toute la journée, je n'ai pas encore prié. Oh God, hoe kan het dat ik de hele dag nog niet gebeden heb? C'est ça, penser à Dieu. Dat is aan God denken. Non, mon Dieu, comment ça fait 2 jours, je n'ai pas encore ouvert ma Bible. Hoe kan het dat ik 2 dagen lang mijn Bijbel niet gelezen heb? C'est ça, penser à Dieu. Dat is aan God denken. Comment ça fait au moins 2 mois, je n'ai pas encore Oui. fait un geste par rapport à mon église. Dat ik 2 maanden lang nog niks heb gedaan voor mijn kerk. C'est ça, penser à Dieu. Dat is aan God denken. Donc, Daniel et ses compagnons, Dus Daniel en zijn leur vrienden, objectif était d'abord Dieu. hun doelen was eerst God. Et leur Dieu les comblait de sagesse, En de hun grâce. God vulde hun met Intelligence. wijsheid, De la genade, superiorité. met superioriteit, wijsheid. Et roi Azui songe na ye. En de koning kreeg een droom. Bien aimé, Moutazi songe. En geleerde iemand krijgt een droom. Et puis après ça, il songe wana. En hij vergeet dat droom. Aye pas na yo yo expliquer. En hij komt naar jou dat je het uitlegt. Bien aimé, oui ça, il faut na comme un magicien, Moet ik, na comme un bikudi. moet ik Doe ik om aan niet. worden? Of moet Pour que ça no songe na wat yo. moet ik zijn? Want je bent je droom zelf vergeten. Nzamba zwaka. God Biloko oyo ezali faible. neemt de zwakke dingen. A comme ça un fort. En hij maakt het sterk. Likambo bokile ko mona yango ezali poma. Want de wereld denkt, oh dat is een gekkenheid. Likambo mokile ko mona yango ezali impossible. Want de wereld denkt, oh dat is onmogelijk. Mais avec Dieu, Maar met God c'est possible. is het mogelijk. Avec Dieu, Met God c'est possible. is het mogelijk. Dis avec moi, avec Zeg Jésus, samen nous met ferons mij, des met exploits. Jezus Christus zullen we grotere dingen doen. Dis derrière moi, avec Jésus, nous ferons des Dan exploits. samen met Jezus zullen wij grotere dingen doen. Bien aimé, Geliefde, Daniel a demandé à Odon, donne-moi un peu de temps. Daniel vroeg, oh, geef me nog tijd. Je ne vais pas m'enorgueillir. Ik wil niet te hoogmoedig Je dois zijn. retourner, Ik moet terugkeren. aller consulter mon Dieu. Ik moet met mijn God Allez gaan prier. praten. Ik moet gaan bidden. Si Dieu m'est favorable, Als God mij gunstig is, Arotali Sanga Makamna. dan zal hij mij jouw droom laten zien. Soki bato mosusu awa, Als het andere mensen waren, oza nanu d'abord na capacité wana te nanu ya kolimbola ndoto. je hebt al die mogelijkheid niet om dromen te vertalen. Wa, Oh koning, ndoto wana il faut ezala mikolo oyo namoni yo die droom, obanda kobeta mwasi no pamba. ik denk dat je de laatste tijd u sloeg uw vrouw. ozozwa mwasi mosusu. U gaat bijna scheiden met uw vrouw of u wil een andere vrouw nemen. okondimisa oti makambo ya ye te. U begint bij mensen dingen te laten geloven die niet waar zijn. Maar alleen omdat je zegt dat de koning zijn vrouw je crois sloeg, ndoto wana dus dan nzambe denk je van, likambo oyo oh ja, die droom gaat over die en dat. obeti ya kote. Dus dan heb je het verkeerd, omdat je te snel bent gegaan. Je hebt God niet okomi nzambe na yo gezocht. moko. Je bent zelf God geworden. Bien aimé, les songes, Geliefde c'est pas dromen. tout le monde a cette capacité Niet iedereen heeft die mogelijkheid de l'expliquer. om dat uit te leggen. Même nos pasteurs, Zelfs onze pastoren, tous les songes, alle dromen, baza na capacité ya koexpliquer yango te. hebben niet de mogelijkheid om het uit te soki leggen. nzambe asali ngolu te, Als God de genade niet doet, de wijsheid tu ne niet sauras geeft, pas. dan zou je niet kunnen. Tu ne sauras pas. Dan zou je niet kunnen.
C'est Dieu qui donne cette capacité. Het is God die deze mogelijkheid C'est à lui, capaciteit à geeft. Dieu qui vient cette grâce. Het is van God die dat genade komt. Il y a d'autres gens, Er zijn oui, sommige Dieu mensen, leur a doté de cette grâce. God heeft hun die genade Cette grâce n'est gegeven. pas pour tout le monde. Maar het is niet voor iedereen. Pour les gens que Dieu lui-même a spécifiés. Voor mensen dat God zelf Ce gekozen n'est même pas heeft. pour tous les prophètes. Het is ook niet voor alle profeten. Pour les gens lui-même qui a donné grâce. Dus voor de mensen dat God de genade gegeven heeft. Bazalaki 4. Ze waren met z'n vieren. Daniel n'a compagnon. Daniel en zijn vrienden. Mais Magama Bandoto, Maar wat dromen betreft, ce n'était pas Abnego ou het bien was niet Meshach, Abednego Bakal-Koya. of Meshach. Ah, Daniel, tikana na moi makambo. Eza mo mokulu, yo kota ka pena kota. Ba mo mayebi non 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 non. Tozo comprendre que na minute oyo, Maar hij c'est lui qui a begreep cette dat grâce. op dat moment hij is C'est lui degene qui a die cette dat grâce, genade cette heeft. supériorité. Deze superioriteit, dat is hij die Il het peut heeft. connecter à Dieu afin que Dieu puisse lui parler. Die Pour ces contact kan choses. krijgen met God, zodat God hem over deze dingen kan Mais spreken. de l'autre, tout le monde est devenu. Maar vandaag, vandaag iedereen legt dromen uit. Ah! Langage en Nzambe. Langage en Nzambe, ce n'est pas donné. Hein? De À taal n'importe van qui. God is niet aan iedereen Ba gegeven. disciples bazalaki na ye wana. De discipelen waren Ça va met se reboire ta parabole. Donc tu comprends kaka te olobaka maar nini? de apostelen zeiden van, oh Heer, wat zegt u nou? We C'est pour les gens begrijpen du niet. dehors. Hij zei, het is voor Ja, de maar dat is wel mensen babbel. buitenaf. On va non aveuglé. Mais pour la bino, Het is voor de mensen bij de Catherine was luid speaking zijn, blind zijn. Donc, pose sur la Maar wat lanza. jullie betreft, ga jullie straks pose la réalité uitleggen. ba songe on ma pesio. Om de Ya realiteit, message on ma pesio. om de dromen goed te Ezalaka na begrijpen. kuku. Je moet het in Il faut het retourner. geheim doen. Je moet Il faut aller stil demander gaan. à Dieu. Je moet aan God vragen. Mon Seigneur, mon Dieu, Oh Heere God, qu'est-ce que tu as voulu dire? wat wilde cette u zeggen situation. voor deze situatie? Ils sont commencé à non, ah, Ezali, Waar Met iemand mijn mond zegt, is ja. oh ja, ik begrijp het est-ce que hier. on veut ça distrait? On s'est distrait, donc il faut que déjà, on compte déjà, on commence à me compte à son prière. Je Yo, let yo, niet yo, op- yo, dans nos allons, on compte à nos prières. Je Dans let une niet op situation, en yo, zeggen, ga yo, maar bidden, ga maar Non, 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 non. Je bidden. faut pas prier. Jouw situatie moet gaan bidden. pour situation là, on est Ezali. Want jouw On situatie, dit que Kemba, als jij na na pas na aussi là. je hebt de kinderen, al je kinderen kunnen doodgaan. Ah, na moni, moi no mo laisse pas penser qu'il doit. Ik zie een van jouw kinderen heeft een hekserij gekregen. L'église, nous avons commencé à donner la gloire au Satan. Je crois pas. Je De ne kerk is crois de pas. glorie aan Satan gegeven. Ou bien on est avec Dieu, Of we zijn met God, ou bien on est avec Satan. of we zijn met Satan. Mais moi, je suis avec Dieu. Maar ik ben met God. Depuis que j'étais dans le monde, Sinds ik in de wereld was. moi, les sorciers me faisaient pas peur. De heksen maakten mij niet bang. Parce que Dieu m'a doté déjà cet esprit Omdat supérieur. God heeft mij deze superieure En étant dans le monde, in de wereld zijn. Dieu me protégeait par rapport à ce God qu'il a mis en moi. beschermde mij wat hij in mij gezet heeft. Parce qu'il m'a déjà prédestiné. Hij heeft mij al voorbestemd. Il m'a mis à part Hij heeft mij opzij gelegd. avec tout l'héritage qu'il a déjà Met mis à alle mes côtés. erfenis dat hij apart gezet heeft. Il y a des fois les consciences, la positivité, c'est bon. Soms positiviteit in jouw bewustzijn is goed. Je ne connaissais pas Dieu profondément. Ik kende God niet in een diepte. Mais pour ces choses, Maar voor deze dingen, a dit non. ik zei nee. Mais je me voyais déjà fort. Ik zag mezelf als Je me voyais sterk. déjà supérieur à Ik eux. zag mezelf als superieur. Et ces choses, En deze dingen, je l'ai vécu fréquemment chez mon père. ik heb het vaker bij mijn vader gezien. Et mon père, En mijn vader, lui, devant les sorciers, hij voerde heksen. il disait à eux tous comme ça. Hij zei altijd Toi, tu es tegen hen, sorcier. Toi, tu es sorcier. jij Toi, bent tu es een sorcier. heks. Jij bent een heks. Mange, Eet. moi, Ik. si tu peux. Als je kan. Donc, si vous comprenez l'esprit supérieur que nous avons, Als jij de superieure geest begrijpt die we hebben. ça vient de Dieu. Dat komt van God. Donc là, quand je parle de Daniel, Wanneer ik over Daniel heb. si tout le monde a déjà ouvert sa Bible, Als iedereen zijn Bijbel opent. c'est à partir du premier verset. Het is vanaf de eerste vers. Donc je décortique Daniel.
Ik doe een samenvatting van Quand Daniel. je parlais, ils ont été amenés en captivité. Toen ik zei dat zij in de ballingschap verset. genomen waren, het was het eerste vers. Quand je Het parlais, eerste il hoofdstuk. leur donnait à manger. Toen ik zei over het eten, C'est toujours dans les, dat is nog steeds in het eerste dans les hoofdstuk. premiers paragraphes. Het is nog steeds in het eerste hoofdstuk. Donc, je n'ai pas besoin de lire, tellement c'est une longue histoire. Het is een hele lange Commencez verhaal. déjà à ouvrir votre Bible et lisez Open je Daniel du début à la Bijbel fin. en lees Daniel vanaf de Je suis en train de eerste. parler des races, des gens qui sont forts. Ik spreek over de geslacht van mensen die sterk zijn. Mais pas avec, pour eux-mêmes, Maar niet voor hunzelf, mais avec Jésus. maar sterk met God, Jezus. J'ai parlé, mon sous-thème c'était race de vainqueurs. Ik heb gesproken, maar mijn thema is geslacht van winnaars. Yosa race nini. Het geslacht van winnaars. Maar Van aujourd'hui, je welke vais dire à geslacht behoor je? quelqu'un, Behoor je? Vandaag Si ga ik tu ne tegen le iemand sais pas, zeggen, als je het niet weet, c'est une race élue. je bent je hoort bij de gekozen Si geslacht. tu ne sais pas, Als je het niet weet, tu es encore voilé. je bent misschien nog blind. Sors de taxes, force de Paul. Paulus. Lui, il était aussi élu de Dieu. Hij was ook een gekozen van Mais il God. était aussi voilé. Hein. Maar hij was ook blind. Mais le jour où les écailles ont tombé, Maar de dag dat al die blinden, al die dingen naar beneden vielen, il a commencé maintenant à comprendre les choses de Dieu. begon hij de dingen van God te begrijpen. Bien aimé, même Geliefde. si nous sommes dans l'église, Ook al zijn we in de kerk, il y a des niveaux. er zijn niveaus. Et les gens comme orgueil. Het is niet iets van hoogmoedig. Paul devait aller chez Ananias. Paulus moest naar Ananias gaan Pas pour la ponaille. om voor hem te bidden. Moi, quand j'ai prié déjà au Congo là-bas, Wanneer ik in Congo was, j'expérimentais la gloire de Dieu. ik zag de glorie van God. La manifestation du Saint-Esprit. De manifestatie van de Heilige Geest. Mais j'étais inconscient, Maar ik was onwetend. ignorant. Ik was Aveugle. onwetend. Ik was blind. C'était l'amour de Dieu. Maar het was alleen de liefde van God. Donc, dans cette étape, In dat stap, dat niveau, donc, il y a une progression. er is daar een vooruitgang. Mais si nous ne nous relâchons pas Maar als wij niet stoppen, jusqu'à la fin, tot aan het einde, nous allons remporter dan zullen wij de prijs, la victoire. zullen we de overwinning krijgen. Nous avons remporté la coupe. We zullen de beker ontvangen. Si nous voyons, Als we kijken, Daniel a eu cette grâce d'avoir ses songes par le Saint-Esprit. Daniel heeft de genade gekregen om de droom te krijgen via de Heilige Geest. Wa bengi saba magicien na ye. De koning heeft al zijn heksen bij elkaar A geroepen. bengi sa ba chanteur. Hij heeft de zangers bij elkaar Tout geroepen. se retrouve. Je n'ai pas voulu lire parce que tellement c'est long. C'est dans le premier verset, deuxième verset. Donc, Dat is in de hoofdstuk, je ne vante rien. hoofdstuk Je 2. dis ce que la Bible. Ik verzin Nous a niet. dit. Ik zeg alleen wat de Bijbel Donc il faut gezegd lire. heeft. Si on va lire ça, ça va nous prendre beaucoup de temps. Als we het gaan lezen, dan gaat het te lang duren. Il a appelé des féticheurs, des magiciens. Hij heeft allerlei heksen bij elkaar geroepen Donc, bataille, c'est songe au Yazouaki, au Yabosani. om die droom bekend te maken wat hij gekregen heeft. Mais tout qui est dans mon kilango, bah voyez un peu ça là. We weten, zijn Bateau, ook, bah que soit-disant, bah prédisant in de avenir. wereld zijn ook mensen die de Donc, bah comment toekomst la zien. situation? Dus die mensen konden Comment dat la ook situation weten. après 2 ans, après 3 ans, selon Pango. Ze konden het weten wat Ils er over étaient 2 incapables. jaar moet gebeuren, maar ze waren niet in Ils staat. étaient incapables Ze konden niet. pour dire que Om te zeggen, avec Dieu, met God nous ferons des exploits. zullen wij grotere Daniel dingen a doen. fait un exploit, Daniel heeft iets pas par groots lui-même, gedaan, niet door mais hem dans la zelf, prière avec Jésus. maar in het gebed met Jezus. Et Daniel a amené Daniel ses songes à roi. heeft deze droom naar Wakande la koning takiye. gebracht. De koning was boos. Bino na monde bolé alonga ambonga pamba, bolesa Hij no zei, tango awa. jullie nemen mijn Donc geld nazoki voor bino niks. comme bambikudi nanga. Ik had u hier songe genomen. nga na zwi na bosa libozo ko limbola nanga ngote. En de droom die ik Et puis, gekregen heb, on wil déjà ik niet bekendmaken en jij wil gaan liggen. Certains
un chanteur, magicien, oh non, le bel abisso kaka, vraiment, et ça dit non, comment on bosse la songe? Parce que ça atteint une partie à songe. Donc, bien donc, Die mensen zeiden, geef ons een stuk van een droom. Hij zei, jullie als de kenner, zeg mij wat die droom is. Donc, Daniel a contacté Dieu. Dus Daniel die zocht God. Dieu lui a révélé En God die openbaarde hem dat droom. Et Daniel est venu vite auprès de roi. En Daniel komt snel naar de koning. Pour l'expliquer om hem die droom uit te leggen. Alors, nous voyons après cela. Wij zien daarna. Daniel et ses compagnons étaient promis. Daniel en zijn vrienden waren opgeheft. Na gouvernement ya Babylone, na intendance ya Babylone. Ils étaient à un niveau. Ze hadden een bepaald niveau bereikt. Spécial. Ze hadden een speciale niveau Par bereikt. rapport aux explications songe au Daniel. Door de uitleg die Daniel gaf. C'est pour dire que l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, mais l'élévation vient de l'Éternel. Parce que Daniel est un Kotaki. Il est parti pour consulter son Dieu. Et il a eu la réponse par rapport à ces songes, ils étaient promis, élevés en dignité. En hij kreeg de antwoord. Alors, et après cela nous avons vu. En daarna zagen we. Il y a eu maintenant l'orgueil des rois. We zagen nu de hoogmoedigheid van de koning. Roi alingi bato ba tombola kaka nzambe na ye. De koning wou dat mensen alleen zijn God opheften. Roi lobi soki siffle beti. Hij zei, als de bazuin klinkt, als je mensen gaat zingen, iedereen il va prosterner moet zich buigen et adorer mon Dieu. Moet mijn God aanbidden. Geliefden, wanneer de wereld hun eigen geluid nous avons cette facilité. Wij hebben die makkelijkheid. Wij doen het makkelijk. Wij voeren het makkelijk uit. Parce que nous allons dire que non. C'est normal parce que ce sont les autorités. We zeggen vaak, het is normaal, die is de autoriteit die dat zegt, die is de burgemeester die dat bepaalt, gegeven heeft. Wat betreft aanbidden of knielen, le jour de culte, vooral de dag van de dienst, un dimanche, op een zondag, mensen zeggen, oh, men moet gaan werken op de zondag. Mais les gens aillent adorer le Dieu soleil. Mensen die gaan, die aanbieden God de zon. Ze gaan en ze aanbieden de God van Nabukadnezar. Ze gehoorzamen. Mais moi Max. Ik Max. Partout où je passe. Overal waar ik heen ga. Depuis que j'ai connu ce grand Dieu. Sinds ik deze grote God gekend heb. Le dimanche. Op de zondag. C'est le jour de mon Seigneur. Is de dag van mijn Heer. Personne ne peut m'arracher. Niemand kan mij die dag van mij afpakken. Je suis collé comme un aimant. Ik ben daar aan verbonden. Je suis chaud comme un fer. Ik ben warm als een ijzer. Tout près de feu. Die dichter bij de vuur komt. Eh baboyaki, roi bisi bango, soki boboyi. De koning, als jullie weigeren. Er zijn wetten. Jullie zullen het vuur ingaan. Babisi na roi, tala. Biso. Ze zeiden, we hoeven het niet eens te antwoorden. Et si je peux lire sur Daniel 3, 5 à 7, on demande que tout le monde se prosterne, adore les statues d'or. Quiconque n'adorera pas sera jeté au milieu des fournaises ardentes. Daniel 3, 5, 7 à 7. Et les compagnons de Daniel refusa de se prosterner et ils disent, nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer
de la fournaise ardente. Sinon, sache au roi, nous servirons pas de Dieu et que nous adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Daniel 3,16. Daniel 3, vers 16. Et le roi dit, En de koning zei, était furieux d'abord. hij was eerst Nani a boos. défier ngai. Wie gaat tegen mij Ngai o aan? nazali nkolo ya mboka oyo. Ik die de koning is van het land. Parce que ba roi ya kala bazali ba roi lelo te. De koning van vroeger zijn niet Même als de ata ba roi koning lelo van so vandaag. meki kamo Maxima. Maar zelfs die van vandaag, als je iets probeert met Pim Maxima. Fortin ya zaki awa. Pim Fortuyn die was er. Akoma défait. Hij is nu een lijk, Parce qu'il a télémaki. omdat hij opstond. Ah non, Nee, trop c'est trop. genoeg is Il faut genoeg. belasting, il faut donc tout un bon. Il faut famille wala eba na pe kona kofuta belasting. Het koninkrijk familie moet ook belasting gaan betalen. Donc wana mtezana ngo makogumba mate. Daar ging het niet om, Ezali te koloba non, om te buigen. roi en tout cas to lingi osusu te. Maar het is omdat zij de koning niet wilde. Mais akoma défait. Hij is nu een lijk geworden. Donc pour dire que na ba royauté Om te zeggen dat in de makambo koninkrijk, etali ba commandement na bango. wat hun wetten betreft, C'est oui et amen. het is ja en amen. Même aujourd'hui il y a semblé à démocratie. Zelfs ook al zegt het is een Zoals ook in de democratisch min. land, Ozokende plus loin. maar als je verder gaat, Eza nga dictature masquée. het is gewoon een dictator, Olongola yo. een Et verborgen puis bakoyoka na tous dictator. les rois. En alle Ya monde koningen atomoni ndeko na biso kuna na koyomona ba mutu mwazo menacer. Ba mokota ba gagner pour. bij elkaar komen en ze zullen een vergadering vormen voor, alleen om tegen jou te gaan. Et ce roi furieux, il a dit okanga bango. Deze koning boos, zij neem ze, pak ze. Liez-les avec leurs habits. En zij neemt ze met al hun kleding. Et puis awa bazaki na ba manteau. En ze hadden mantels. Donc manteau soki babwaki ona kaka moto. Wanneer een mantel in het vuur gegooid wordt, Soki bandi kozwa moto ekopela lokola libaya. wanneer een mantel verbrandt, dan verbrandt het als hout. Donc et comme j'ai nzoto donc yo ozoka non moto ezako bête ezako zix elamba ezako kota na kati mais elamba ngona ne silité parce que c'est PC. Dus jij Fais zo mooi dan. die vuur in jouw lichaam komen in het Mais vlees. comme Maar het vlees stond niet helemaal verbrand. Les Het bleef compagnons de tijd, Daniel. kost tijd. De vrienden van Daniel. ils croyaient à leur Dieu, Hun geloofden, bazali sûr. ze waren zeker. La Bible me dit, De Bijbel zegt, il a fait des anges, hij heeft engelen. les vents, et il a fait de ses serviteurs les flammes de feu. Hij heeft van zijn Donc yonanga, yo engel, oyo ondimela Yesu. de wind en van Tu n'es pas ons n'importe qui. boodschapper. Je C'est bent un niet flamme de zomaar feu. iemand. Je bent een Soko yé vuur. baraté. Je te dis aujourd'hui, il faut regarder dans le livre des Hébreux. Kijk in het boek van Hébreux, je crois Hebreeën. 7, Hebreeën 7. si je m'abuse. Als je goed kijkt. Et Als il je a goed dit weet. cela, vous êtes des flammes de feu parce que Hij vous êtes des zei, serviteurs. jullie zijn vurigen, jullie zijn mijn dienaars. Et lui-même, En hij zelf, il est le feu dévorant. hij is Il est le feu dévorant. hij is een vuur die Si vous alles ozwi bato okoti bona kati ya fournaise ardent Je ozwi sais, pe bon iemand lokola batiaki in het monoko vuur. ale bomultiplier lisusu moto Hij wana zei, maak het vuur nog erg, nog. donc ndenge batiaka yango bamultiplie yango fois 7 Dus de vuur werd 7 maal gedaan dan hoe quel het niveau ya feu altijd gedaan werd. donc batiaka yango na niveau moko boye babi mpona bino donc tomoni Dus de tembe na vuur bino wordt wana altijd op een nzambe na bino bepaalde abikisa bino niveau na gezet. bamultiplie yango fois 7 Omdat hun daar waren, hebben ze die vuur 7 maal erg oza na gemaakt. richaud Je hebt de otiaka oven. moto no na 1 Je zet de vuur in één, op otiaka yango na 1. 2 Je zit op 2, otiaka yango na 3 op 3, soki esuka na 5 misschien tot na niveau 5. 5 moto ezalaka te na niveau Misschien zit tot moko na 5. 1 Maar de 5e is niet hetzelfde niveau, hetzelfde hoogte als die van. Donc ça van veut dire 1. qu'ils étaient dans une fournaise où le feu était à un niveau extraordinaire. Dus ze waren in een vuur waar de vuur heel erg sterk was. À tel point que krachtig was. les gens qui les ramenaient pour les jeter là-bas, eux-mêmes ils étaient brûlés. Zelfs et morts. de mensen die hun daar brachten om te laten Donc branden, ils ze waren étaient verbrand, tellement waren chauds, doodgegaan. Het was zo tellement heet. bouillants. Het was zo heet. Nzambe na yo, Dus jouw God, Nzambe na nga, mijn God,
akosala ke binemi na yo Hij zal ervoor zorgen dat jouw vijanden, mijn ntango vijanden, bakozwa yo wanneer ze jou gaan bakotia na pakken, prison jou in de gevangenis gaan prison stoppen, wana dat gevangenis, mpo na yo okufa om jou, zodat je yo. dood kan gaan, ozika zodat je daar kan verbranden. nzambe akomonisa monene na ye God zal zijn epai ya grootheid motu azalaki na autorité mpa na tonen. bango En degene die de autoriteit had bij jouw Satan. vijand, want Satan, en réalité Satan in realiteit Satan, lui il demande toujours à ses acolytes les démons hij vraagt zijn demonen de faire le travail om het werk te doen. mais mon cher ntango oyindaka Maar geliefde, wanneer het erg, Maar wanneer het Satan, slecht gaat, wanneer het slecht gaat, le moment où le feu dévorant wanneer de vurige, s'est mis debout wanneer de vurige God opstaat, moto akomona badémon nano te c'est lui-même Satan degene die eerst gaat zien, het zijn de demonen, het zijn Satan zelf. parce qu'il connaît déjà Omdat hij weet al cet homme de feu dévorant dat deze vurige man, hij weet dat hij vurig is. na mont Carmel In het berg van devant le prophète de Karmel, Baal voor de profeten van elia Baal. kitisaki moto Elia liet het vuur niet Nicolas dalen. tiaki mai Hij heeft water gezet. e baprophète de Baal mpe bango batiaki En de profeten van Baal hebben ook hetzelfde gedaan. moto ekitaki te Maar het vuur was niet gekomen. et sur la croix En op het kruis, il a été hij écrasé was verpletterd. livré à spectacle Hij was Publiquement. gegeven aan spektakel. donc il sait qui Hij est le was feu dévorant openbaarlijk gegeven aan spektakel. non je parle d'un Dieu qui est le feu dévorant Ik spreek over God die een je ne vurige sais pas God si tu is. comprends ce Dieu Ik weet niet of je deze God begrijpt. c'est un Dieu puissant Het is een God die krachtig is. Machtig. pas seulement puissant Hij is niet alleen maar krachtig. il est tout puissant Hij is de allerkrachtigste. la Bible me dit De Bijbel zegt, la domination se repose sur ses épaules de dominatie is op zijn donc il schouders. domine Hij heerst. sur tout Hij heerst boven il alles. domine Hij heerst sur les démons boven de sur demonen. Satan Boven sur tes Satan. problèmes Boven je problemen. il est le feu dévorant Hij is een il vurige n'est pas God. n'importe qui Hij is niet zomaar iemand. fournaise ardente tournée multipliée fois 7 Dus deze vuur was 7 maal ce n'est heter. rien devant un feu Maar dévorant dat is allemaal niks voor een vurige un feu God. qui dévore quand on dit dévorant moto wana epelaki na kati ya fournaise ça veut dire engungulu moko boye ya ebende ezalaki wana Dus dat wil zeggen dat vuur dat was iets, zoiets van ijzer, iets dat gemaakt was mais quand on dit un feu speciaal. dévorant Wanneer we spreken over een vurige God, mon cher est-ce que nous connaissons l'histoire de Sodome et Gomorrhe kennen wij het verhaal van Sodom en Gomorra. oyo moto eliaki mboka mobimba De vuur die gekomen was in het hele land je te verwoest dis na heeft. bandako Zelfs eliamaki huizen waren verwoest, nga nayebi histoire ya waren volcan verbrand. Wie kent het Balaf. verhaal van vulkaan? lave ntango ezobima na volcan Wanneer lava uit vulkaan ntango komt, eza kotambola wanneer het glijdt naar ekutai na buiten. mire elie mire Wanneer het bij een muur komt, dan wordt het muur ook elie mire verbrand. mire ekomi poussière Het muur wordt alors lui il est le feu dévorant Hij is een vurige God. niveau oyo wana ce n'est même pas niveau ya balave ya volcan Dus zijn niveau is niet het niveau van een vulkaan. olobi abengi bato na yabi botala obozomona Hij riep zijn mensen, kijk, zien jullie dat? nga nazomona 4 personnes Ik zie 4 mensen qui se promènent die lopen daar. au milieu de fournaises ardentes In het vuur. bien aimé Geliefde. na kati ya moto In het vuur. nayebi te quel est le problème que toi tu peux en avoir Ik weet niet wat voor probleem je kan hebben. Wat voor Oyo. probleem je kan ekoleka hebben. nzambe na monene Die groter kan zijn dan God. le fait c'est comme une situation tellement difficile Het vuur is als een moeilijke situatie. et se présenter na vie na yo Die voor jouw leven komt. et feu wana En dat vuur, quand se présente wanneer deze vuur komt, qui peut résister wie kan dat vuur weerstaan? sozomona bato ebele Als jij mensen ziet na mokili in de wereld à cause d'argent door geld, bazobomana dat zij zich elkaar doodmaken voor geld. à cause ya basi
Mensen door vrouwen. Mensen maken zich kapot. We zien in de wereld. Door roddelen. Mensen doden elkaar. Wij zien in de wereld. Door jaloezie. Mensen doden elkaar. Alors avec Jésus, Dus met Jezus. qui nous demande Die ons de vraagt pardonner même nos ennemis. onze vijanden te vergeven om voor hun te Donc, ma bidden. situation, c'est encore moi, Dus de situaties zijn als vuur die naar jou on toe peut parler komen. mal de toi. Men kan slecht over jou On spreken. peut m'aider sur toi. Ze kunnen slecht praten. Mais situation, mon thème na yo. Maar jouw Façon hart, na yo, comment tu es? jouw manier van zijn. Est-ce que tu es stable? Ben jij stabiel? Est-ce que tu peux résister? Kan je het weerstaan? Est-ce que tu peux réussir à surmonter cet obstacle? Kan je boven die obstakels staan? Parce que ce fait-là, c'est comme un obstacle. Want deze vuur is als een obstakel. Ça peut se présenter dans ta vie. Het kan ook in je leven gebeuren. Montre-toi habile. Laat zien wie je bent. Montre-toi que tu as cette race Laat zien dat je dat geslacht hebt de vainqueurs. van winnaars. Que lorsque devant des situations difficiles, Dat jij voor moeilijke situaties, c'est toi qui vas vaincre. dat je degene bent die C'est altijd toi qui wint. seras vaincu. Dat jij altijd de winnaar zal zijn. Bien-aimé, Geliefde, moi devant les situations, ik voor situaties. Dieu m'a fait aussi quelqu'un qui sait affronter des situations. God heeft van mij iemand gemaakt die situatie kan tegengaan. Tegen situatie kan gaan. S'il y a une chose qui se présente dans ma vie, Als er iets in mijn leven komt, par la sagesse de Dieu, door Gods wijsheid, par la foi en Dieu, door het geloof in God, je peux surmonter ces problèmes. ik kan boven het probleem staan. Parce que je suis de cette race, Omdat ik bij dat geslacht hoort. des races de vainqueurs, Geslacht des van races winnaars. élus, Geslacht van de de ces gens winnaars. qui n'ont pas peur, Mensen die nooit bang zijn. de ces gens devant l'obstacle. Dus voor een obstakel, Moi j'avance. ik ga gewoon door. Devant là où il y a donc l'interdiction de ce monde, Waar waar mensen het niet kunnen, pas dans le mauvais sens. niet in een slechte manier, Que non, na famille na biso, of van in onze familie. ma komba na butute, We vegen niet s'nachts. na ko komba. Ik ga gewoon vegen. Ah, Ja. ozo banga te. Ah, Ben je niet bang? je m'en fous. Ik Na ko kan je komba. niks schelen, ik ga gewoon vegen. Parce que vous avez interdiction mokili. Want dat zijn allerlei dingen die niet mag van de Oh, te na wereld. famille na biso moni kolia mutu ya nzombo. Weet je, in onze Bima biloko na familie, nzoto. als je het hoofd van een dier eet, dan krijg je Parce que je suis dans ziekte. ces races. Omdat ik bij die Des geslacht races hoor. élues. De Des gekozen. races de vainqueurs. De slag van De de celui que Jésus winnaars. a racheté. Van de mensen Jezus De celui verkocht que heeft. Jésus a fait. Van de mensen die Jezus gemaakt heeft. Un royaume. Gemaakt heeft een koninkrijk van offers. Donc, nous avons compris Dus wij hebben begrepen que le feu ardent, dat de vurige, la fournaise, dat vuur, sur, là où on a mis les compagnons de Daniel, waar de vrienden van Daniel waren, n'était pas n'importe quoi. het was niet zomaar een vuur. C'était vraiment un feu. Het was een vuur. Krachtig vuur. Et, n'a pas vu sur le camo. Ik ga één ding vertellen. Devant les situations, Voor situaties. lorsque toi tu vas surmonter cela, Wanneer het boven de situatie zal gaan, jouw vijanden. batu oyo, Mensen batanga yo, die jou batu gebonden oyo hebben. babwaka yo, Mensen die jou gegooid oyo hebben. batiaki yo na prison, Mensen die jou in de quand gevangenis bakomona gezet yo hebben. bimi, Wanneer ze jou uit de Parce gevangenis que tant qu'on a fait que la joie. zullen zien. tu es en train de proclamer le nom de ton roi. En jou zien lopen met blijdschap. Tu es en train de proclamer le nom de ton En Seigneur. je verklaart de naam van jouw Heer, van jouw koning. Et ensuite, ils seront obligés Hun ook zullen verplicht de zijn proclamer ton Dieu. om jouw God De dire que te le Dieu, verheerlijken. de Om papa te placé, zeggen van le Hij is Dieu God. de papa Mambi, De God van papa Le Mama is Dieu. God. de tout le monde De ici, God van iedereen hier. il est vivant. Hij is levend. Mon cher, Ndebunanga, Geliefde. Soms il faut être mon kilba donc on comprend que nous avons un véritable Dieu. Soms moeten de mensen van de wereld begrijpen dat wij de waarachtige God hebben. Nous n'avons pas un petit Dieu. Wij hebben geen kleine God. Nous avons un Dieu tout puissant. Maar we hebben een God die de almachtigste is.
Il marche, il est ici. Hij wandelt, hij is hier. Il est aussi au Japon. Maar hij is ook in Japan. Il est ici. Hij is hier. Il est aussi au Congo. Hij is ook in Congo. Aza Mweneditu. Hij is ook in Aza Molekitu. na kwa oyokana no kombote. Hij is ook in een hoek waar je nooit Il gehoord est en hebt. train de voir, Hij ziet. de contempler et d'écouter Hij les ziet. prières. En hij luistert naar de gebeden van de heiligen. En hij ziet ook de que les stommiteit. gens ont en train de faire. Dat mensen aan het doen Il zijn. n'est pas aveugle. Hij is niet blind. La Bible me dit il De voit Bijbel zegt hij dans ziet. un trou noir Hij ziet zelfs wat une fourmi noire. in een zwarte gat is. Et là on Wat montre qu'on va ça. niks kan hem bang maken. Et il a ses Hij die de oren gemaakt heeft. De Bijbel zegt hij die de oren gemaakt heeft. De oren gemaakt heeft. Kan hij dan niet zien of horen? Hij ziet en hoort alles. Il est le Dieu omniprésent. Hij is een God die overal aanwezig is. Et le Dieu de toutes sciences. En de God van hij is de alweten. Oh mensen, die occulte. Vandaag worden ze niet meer occultisten genoemd. Parce que Nu zijn ze allemaal, vroeger waren ze verborgen, maar nu zijn ze allemaal bekend. Want die mensen willen ook andere mensen naar hun toe trekken. Non. Ze zeggen, oh, we gaan naar het einde. We gaan het vuur. Nous devons maintenant commencer à évangéliser. Het moment dat zij moet evangeliseren. Zeggen ze, maar jij die de Bijbel niet kent. Jij die dat God niet kent. Jij die denkt, oh ik ken hem. Je hebt zelfs geen tijd om zelf één hoofdstuk te lezen. Maar je moet ook de geest van God hebben om te lezen. Want als jij de geest van God niet hebt, dan ga je het lezen als gewoon een roman. Je kan in een bepaalde situatie zijn. En je kan ook meegaan met een bepaalde situatie. Kijk, als ik slaap en ik word wakker, dan dank ik de Heer. Sommige mensen zeggen ja, je kan slapen, maar als je wakker wordt, zet je je voet op het water. Of sommigen slapen bij een graf. Dus waarom moet je zo leven in een graf slapen? Ik ben begonnen, God laat zijn glorie dalen. Ik hoef niet een rode boek te nemen. En een zakdoek zet in je zak. Nee, dat hoeft niet. Omdat ik weet, degene die ik dien. Het is een onzichtbare God. Het is een almachtige God. Het is de God die naar gebed luistert. Hij is de God die antwoordt. In het gevecht gaat hij nooit achteruit, hij gaat altijd vooruit. Bien-aimé Daniel. Geliefde Daniel. On a cherché des situations. Ze hebben situaties gezocht. Il faut tout le En ze hebben alles gedaan, gezocht hoe ze hem konden afmaken. Mon cher. Geliefde. 1 million. Ze kunnen 1 miljoen zijn. Maar als je alleen bent met God. Amen. Dan ben jij, dan hoor jij bij de meerdere. Dan hoor je bij de meerdere. Dan hoor je bij de meerdere. Amen. Oh. Yes. Bien-aimé. Ze hebben een complot gemaakt. Samenzwering gemaakt. Ze zeiden, oh deze man, hij is zo wijs, hij is zo intelligent zijn. Hij gaat gewoon te ver. Wij kunnen niks meer. Alleen Daniel. Alles maar Daniel. De wereld kan ook zeggen, oh waarom alleen zij? Ze begrijpen niet. Waarom altijd jij? Zeg tot hun. Ce n'est pas votre problème. Het is niet jullie probleem. C'est le problème de moi avec mon Dieu. Maar het is het probleem van mij met God. Het is mijn probleem met God. Mensen kunnen praten en samenzwering tegen jou. Ga maar slapen als een baby. Ga maar slapen als een baby. C'est le problème de l'assurance. Het gaat om de zekerheid, om wie je bent. Bazoi bango na kati ya ville ya Juda. Kijk, ze namen hun uit Juda. Uit de stad Juda. Bartimée, quand il a voulu.
recevoir son miracle, Bartimaeus, toen hij zijn wonder wil ontvangen, il a dit, hij zei, Jésus-Christ, Jezus Christus, fils de David, zoon van David, sauve-moi. red mij. Bien-aimé, c'est le Geliefde, problème de connaître l'origine. het gaat om de oorspronkelijkheid te weten. Wie je werkelijk De bent. quelle race que tu es? En van welke geslacht. Dans la race Mukongo te. Ik ben geen, hij is geen Na comme la race Mukongo. éternelle. Ik heb nu het eeuwige geslacht. Na fina changer na De ngai. goddelijke geslacht. Maka comme tali bango. Wat betreft die Bango stammen, na ik hoor bij geen enkele stam. Ata ko tiba laboratoire. Ook al gaat het Naza laboratorium kunate. in. Ik ben niet daar. Parce que je suis caché Omdat ik verborgen en ben Jésus-Christ. in Jezus Christus. Jésus-Christ est en moi. Jezus Christus Et is in moi je suis en mij. lui. En ik Et ben lui in il est hem. en paix. En hij is in de C'est Vader. peine perdue. C'est peine perdue. Het is zonde van de C'est tijd. la question de connaître l'origine. Het gaat om de oorspronkelijk te kennen. Ons oorsprong te kennen. Moi je suis Ik ben. de la race des vainqueurs. Ik hoor bij het geslacht van winnaars. Ils l'ont vaincu De Bijbel zegt, ze hebben à gewonnen. cause du sang de l'agneau. Door het bloed van het Et à lam. cause des paroles de Door leur het témoignage. woord van hun getuigenis. Témoignage nango naza kobimisa. De getuigenis dat ik uithaal. De woorden dat ik uithaal. Cela est mon image que Dieu m'a donné. Dat is het beeld dat God mij gegeven heeft. C'est l'image que Dieu a mis en moi. Dat is het beeld dat God in mij gezet heeft. Max, ce n'est pas l'emballage au monde. Alpha is niet wat jullie zien. Max, c'est un esprit. Maar het is een geest. Un esprit qui vient de Een l'éternité. geest van de eeuwigheid Que komt. Dieu a prédestiné. Dat God voor Que bestemd Dieu a heeft. mis à part. Dat God apart heeft Je ne sais gezet. pas toi qui tu es. Ik weet niet wie je bent. Moi, je ne suis pas mon Congo. Ik ben niet Moi, je viens de Angolees. l'éternité. Maar ik kom van de eeuwigheid. Je suis de la race des vainqueurs. Ik kom uit het geslacht van winnaars. Par celui qui m'a aimé. Door degene die mij lief heeft gehad. Il a payé un grand prix. Hij heeft een prijs betaald. Moi qui étais loin Ik dat die ver was. de l'héritage. Van de erfenis. Étranger Vreemdeling. à la promesse de Dieu. Aan de belofte van God. Mais lui, Maar il est venu. hij is gekomen. Il a payé un grand prix. Hij heeft een grote prijs Il m'a betaald. racheté. Hij heeft mij verkocht. Il m'a fait connecter à lui. Hij heeft mij verbonden aan hem. Lui et moi, nous sommes devenus un. Hij en ik zijn één geworden. Il a dit lui-même, Hij zei zelf, soyez un. wees één. Comme moi, je suis un Zoals avec le ik Père. één ben met de Vader. Nous devons aussi être un. Wij moeten ook één zijn. Comprenez Daniel avec Daniel. De vrienden van Daniel met Bazalaki Daniel. één. Zij waren één. Bazalaki un. Zij waren één. Oyo elobi Daniel. Wat Daniel zei, Elobi bango. dat zeiden hun L'église ook. doit être aussi un. De kerk moet ook één zijn. L'église est comme faible. De kerk wordt zwak. Parce que esprit, il y a division continue. Omdat de geest van de verdeling is gekomen. De geest om mensen uit elkaar te halen is gekomen. Ça, c'est l'œuvre du diable. Dat is het werk van de duivel. On les appelait les compagnons. Ze werden Daniel. de vrienden van Daniel genoemd. Donc ça veut dire, jamais de la roque ne côté mon babatika. En Daniel kon nooit ergens heen gaan zonder Mais hun. les gens ont pensé comment divergente. Maar vandaag de gedachten zijn verschillend. Ngala lobi boye, yo lobi boye. Ik zeg dit, jij zegt dat. Esprit même il y a compréhension. De geest van begripvol Exact. is er niet. Nga ikakanga. Alleen maar ik. Église na biso ka église na biso. Onze kerk is onze Pasteur na kerk. biso ka pasteur na Onze biso. pastor is onze pastor. Corps de Christ, nous devons encore se réunir Het lichaam van Christus, we moeten elkaar, we moeten één pour que nous worden. soyons forts. Zodat wij sterk mogen zijn. Nous soyons un. Comme Zodat Christ we est un avec één le Père. kunnen zijn, zoals Christus met de Vader één is. Bien aimé, basali ba complot. Gelieden ze hebben samen Alors il faut voter gemaakt. loi. Ze zeggen we moeten een wet Que loi wana. kiezen en dat wet, Mon côté. niemand Agumbamela. Nzambe na ye. Niemand mag zijn eigen God, tot zijn eigen God buigen. Yawa Darius. Alleen de God van de koning Darius. Nabucodonosor akufaki. Want in die tijd was Nebuchadnezzar doodgegaan. Tokuma na Nzambe ya Darius. We gaan alleen maar die andere God Daniel aanbidden. qui peut pas monter. Ah ya, tabuto. Nzambe ya Darius. En Daniel keek niet naar hun. Oye keko. Oya lobakate. Hij die niet Oba praat. wasaki na makolo na maboko. Hij die Soka anders ko ne papa nzani. Et puis le basali su mususu. Nzambe wa modeli nyona. Ah. Kwa za capable même ya ko expliquer ba songe. Hij die niet in staat is om dromen uit te leggen. Mais non. À côté na chambre.
Hij ging zijn kamer Fermons les in. fenêtres. Hij La deed direction het Jérusalem. raam open richting Jeruzalem. Il priait 3 fois par jour. Hij bad 3 maal daags. Et Daniel était fort. En Daniel was sterk. Il était rassuré. En hij was verzekerd. Il n'avait pas eu peur. Hij was niet bang. Bah, il à tout. Ze kon- Bah, ze moi, Daniel gingen- a prié. Ze gingen kijken, ze zagen Daniel Bah, bidden. ici, roi. Ze zeiden tot de koning. Roi. Koning, Yomo Utolobaki. u zei On zelf. compte qui fait loi. Wij hebben ook een wet Pendant 30 gestemd. jours, Voor 30 personne dagen. ne peut adorer d'autres dieux Niemand mag een andere God que ton aanbidden. Dieu. Behalve uw God. Mais Muyuda wana, Maar die Joodse, binge Muyuda. ze noemden hem die Muyuda wana. Joodse. Die Joodse, Azokate, hij luistert. akuma menaka nzambe. Hij blijft zijn God Donc vous aanbidden. pouvez dire makambo. Maar u laat het gewoon gebeuren. Je vais me appeler ma songo ka boya. Zo praten ze ook over jou, geliefde. Ne ba na kocha pilipili na mungu ba fero. Zo zetten ze ook gewoon pili-pili in jouw problemen. Bien aimé. Ze zetten me La daar Bible me dit, in jouw problemen. De Bijbel zegt, Dieu approuve God, la voie d'un juste. God, Il rend même favorable à ses ennemis. dus God vindt de weg van de Manda ba ki rechtvaardige. bongo, ya de ka simaya. Ya Daniel. Dus die koning, Mais est-ce que non, royaume ko lobaki. Non, God was nog steeds achter Daniel, maar hun zeiden, koning, u heeft het zelf gezegd. Wetten zijn zelfs boven uw koning. Dus u kan nooit tegen uw wet gaan. Constitution bokane. Dus hij moest dat doen. Bozwaye. Dus hij zei, neem hem. Daniel, ozokate. Daarna als je niet luistert, nou, dan ga je naar de leeuwenkuil. Bachana fosolio. Hij werd in het leeuwenkuil Ko gegooid. fana fana moteme bomate. De koning ging steeds kijken. Daniel, hoe gaat het? Hoe gaat het met je God? Leef je nog steeds? Oh roi, nazaka na bon moy. Koning, ik leef nog. Banda ko tsenga awa. Sinds ik hier Ko ben, tambola tambola. ik loop Liwa gewoon. ngokutu ko tsenga ngaye. Jouw leeuw, Biso na ye awa. Ik Ah, en ko na hem. se bangumba ninga. we zijn gewoon vrienden geworden. Mon frère, ma sœur, si Geliefde. il y a un lion de la tribu de Juda, Als de leeuw van de stam van Juda in jouw leven is, lui il ne recule pas devant les combats. hij gaat nooit achteruit voor Lui, een il avance. gevecht. Hij gaat altijd vooruit. Moi j'ai ce lion là. Ik heb die leeuw. Il est le lion dans ma vie. Hij is leeuw in mijn C'est lui leven. qui m'accompagne. Hij is degene die met mij loopt. Il n'est pas un lion, ils sont 3 en moi. En die zit één leeuw, maar er Le zijn Père, 3 in le mij. Fils et le Saint-Esprit. De Vader, de Zoon en Les de tous Heilige Geest. dans un. En alle in één. Dieu m'a montré cela. God heeft mij dat Je me laten promène zien. avec eux. Ik wandelde met Je n'ai hun. pas peur. Ik ben niet bang. Je suis un lion. Ik ben een Aussi, au leeuw. monde, lion, devant Banyama Moussa Akima. Heb je ooit een leeuw zien wegrennen voor Aussi, andere mon lion, dieren? Heb je ooit devant Banyama Mikem Akima. leeuw wegrennen voor kleine Non, moi je ne diertjes? recule pas. Nee, ik ga Dieu nooit je vous dis, achteruit. Dieu me témoin. Il m'a montré cela. Ik Je me vertel promène de avec les waarheid. lions. Moi-même, God, ik ben je dat connais laten comment zien. les lions m'accompagnaient. Ik zei, hoe kunnen de leeuw met mij Et j'ai lopen? vite compris, il est le lion de la En ik heb gelijk begrepen, dat is de leeuw van de stam van Juda. bien-aimé. Nous ne Geliefde, sommes pas n'importe qui. we zijn niet zomaar Celui qui mensen. sert Dieu dans l'intégrité. Iemand die God deed in de vroomheid, in Il a toutes ces vrees. choses. Dan heeft hij al Il a deze toutes dingen. ces choses. Dan heeft hij al Il a deze toutes dingen. ces Dan choses. heeft hij al deze Ton dingen. Dieu est un lion. Jouw God Toi is aussi, een tu es un leeuw. lion. Dan ben jij Toi aussi, ook. tu es un lion. Jij bent ook een Moi, leeuw. je suis un lion. Ik ben een leeuw. Parce que je suis avec les lions de la tribu de Omdat Juda. ik met de leeuw van de stam van Juda ben. Halleluja. Yes. Bien-aimé. Geliefde, C'est ça. dat is het. Soki banguna na bamoni makambo. Als jouw vijanden dat zien, Oh, buka makolo. ze zullen buigen. Wanda Yesu basambela. Als, Ah, mutombola komba nzambe na yo. als mensen bidden, als jij bidt, laat zij Maar jouw God aanbidden. mutombola ngo po bamoni mamuna meso. Ze gaan het opheffen omdat ze met blote ogen gezien hebben, Batomboli déjà. maar ze hebben het al opgeheft. N'est-ce pas Bible dit que tout genou fléchisse. De Bijbel zegt dat we alle knieën buigen en alle tong belijden. Dat is het. Oh, nyonso tout. Tellement il faut confesser. Dus de demon moet beleiden, de heks moet Moi, je beleiden. faut confesser. Nyonso tout, il faut pas confesser. Alle moeten beleiden. Tout genou doit fléchir. Alle knieën moeten Toutes les buigen. langues doivent confesser. Alle tongen moeten beleiden. Dat jouw Jezus de Heer is. Ils doivent l'adorer. Dus ze moeten hem Parce que aanbidden. ce n'est pas n'importe
esprit. Omdat hij is niet zomaar iemand. Ce n'est pas un vivant. Hij is niet zomaar een levende. C'est un esprit Maar hij is een geest. qui s'est manifesté à l'homme. Die zich openbaart in Aan een Jezus mens. Christus. In Jezus Christus. Nous sommes des races de vainqueurs. We horen bij het geslacht van winnaars. Il ne faut pas avoir peur. Wees niet bang. Il faut affronter. Je moet alles tegengaan. Si tu ne sais pas Als jij niet weet que tu es de cette race, dat je bij dat geslacht moi je hoort. viens enlever cette voile aujourd'hui. Ik kom vandaag dat ene in Je je ogen viens weghalen. t'expliquer que Ik kom je Tu n'es pas n'importe uitleggen dat qui. je bent niet zomaar iemand. tu es un vainqueur. Je bent een winnaar. Tu es un Je vainqueur. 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 bent een winnaar. Je suis un vainqueur. Ik ben een winnaar. Oui, tendre Père, nous te disons merci. Toi qui nous as permis d'être dans ta présence ce matin, tu nous as conseillé, tu nous as démontré, Seigneur, qui nous sommes réellement. Seigneur de gloire, un enfant ne sait rien de ce qui se passe autour de lui, ne sait rien même de lui-même. Mais aujourd'hui, Père, nous croyons, Seigneur, l'adolescence est passée. Maintenant, nous entrons dans la maturité, dans la connaissance, Seigneur, de ce que nous sommes. Père, rien ne peut nous arracher à toi, ni les anges, ni les choses de ce monde, parce que tu nous as aimés. Merci Seigneur, parce que tu nous as fait des victorieux en Jésus-Christ. Merci pour chacun de nous qui a reçu cette sémence. Je crois maintenant que ça commence maintenant à travailler. La révolution, Seigneur de gloire, dans les pensées, de connaître qui nous sommes. Père, si un Américain, on le montre qu'il est grand, Seigneur de gloire, toi tu nous as dit que nous sommes les plus grands. Amen. Père, rien ne peut nous faire retourner loin de toi. Nous avançons, nous avançons, nous avançons avec assurance. Merci. Merci pour tes conseils. Merci pour le Saint-Esprit qui était en œuvre cet après-midi. Merci pour le sang qui a coulé. Merci pour l'Esprit supérieur qui commence maintenant à agir dans la vie de chacun de nous. Merci pour ta grâce. Merci pour tout, Père. Je prie pour les offrandes. Que tu puisses encore bénir toute main qui a contribué. Père de gloire, que cela contribue à ton œuvre. Loin de cet argent, tout ce qui est de l'ennemi. Merci pour le sang qui a couvert et purifié cette offrande. Seigneur de gloire, je prie pour le retour de chacun de nous. Père, toi qui gardes aller et retour de tes enfants, et tu le fais éloigner des dangers. Père, merci, parce que tu nous as éloignés des dangers. Parce que tu vas camper tout autour de nous. Parce que tu vas nous donner cet esprit, les fruits de crainte, encore davantage, pour que ton nom seul soit glorifié. Merci parce que tu seras avec nous durant cette semaine. Partout où nous irons, là où nous allons entrer, tu vas nous accompagner parce que tu es Emmanuel. Merci Seigneur de gloire. Tu nous as fait des races de vainqueurs. Nous allons triompher de tous nos ennemis. Durant cette semaine, nous allons triompher de tout problème qui se présentera devant nous. Merci pour tout Jésus. Nous avons ainsi prié. Gloire et louange à toi, Jésus-Christ de Nazareth. Amen.